We gaan naar Apeldoorn, een onverwachte opdracht van deze mooie Mercedes. Eigenlijk een neppe AMG. Ik ben natuurlijk bij Frank van Etten thuis geweest en hij zei van joh, dat is mijn oudste zoon en hij is hartstikke gek op dat ding. En we gaan dus ook vandaag die auto bij hem thuis afleveren en ik ben heel benieuwd naar zijn reactie. We hebben gespoten, gepoetst, het interieur, het hout netjes gemaakt en ga zo maar door. We gaan nu naar Apeldoorn. Goedemorgen. Er staat een andere auto. staat een andere auto, ja. Ja, niet normaal.